we zijn nu bij de Sint-Dikster Tour. En hier luidt nog het restant van mijn mooie rommel. Wat ik in de laatste 30 jaar vond op een Sint-Dik. Toen een Sint-Dik aan op een kwelder. Daar heb ik benacht en ontij daar wel omstruind. Het moet hier weg bij de Sint-Dikster Tour. Want het bedrijf is verkocht. Ja, en ik zoek eigenlijk naar een gaardelijk plakje. Ik moet nog emotioneel afscheid nemen van al dat spul. Daar ben ik mezelf ook een beetje, hè? Wat hier allemaal luidt. En dat is nou aan een allemaal fout. En dat spijt me eigenlijk wel wat. Dit is meer dan dat hier allemaal rotzooi luidt. Het is meer, er zit een verhaal achter. Als er dan mensen zijn die denken van, hé, ik wil daar nog een... het is wel aardig dat ik daar ook een vorm van herinnering aan heb. Nou, zaterdag of van komen. Dan ben ik hier en dan... Dus nu kunnen ze nog even komen? Dan kunnen ze het naar met nemen en anders is het gebeurd. Dan is het echt weg. Dan binnen de verhaal verdween. Ja, dan loopt het echt over de Zeedik. En dan zien we het niet weer. En dat doet me toch wel wat. Moet ik dan toch naar maar weer eens zeggen. Ja. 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 Even een diepe zucht. Wat is dit? Ja, dat is ook wel aardig. Dat is het verhaal van de aanspoelde sigaretten op Vlieland. En er waren een container vol sigaretten. En dat wordt dus ook verkocht. Want als ze dan een beetje nat waren, dan kwamen ze op een radiator te leggen. No? Dan worden ze droog. Dus ze binnen best te roken. Ze zien er best uit. Als je roken, dan... daar maak ik niet zoveel aan, hoor. Kijk. Nou, dit is ook wel een aardig verhaal. Het is het verhaal van de golfbrekers. Dit stond op Zwarte Haan. Als je nou bij Zwarte Haan over de Sint-Dik gaat, dan zie je naar die verticale palen staan. En dit waren de dwarsleggers. En dat zorgde ervoor dat de golfslag via het Amelandergat op de kust van Zwarte Haan, dat dus onderbroken wordt. Dit gaat naar het Westhoek restaurant. En dan had het een prachtig plak. En het is voor mij historisch materiaal. Dus dit komt goed te plak? Dit komt goed te plak. Moet het liek van Zwarte Haan ook nog kwijt. Dat moet ook naar een goed plak, hè. Maar dit is er. Oh jongens. En waar heb je deze dame vonden? Die kwam aandrijven bij Zwarte Haan. En ik dacht eerst dat het een liek was. Hè? Kijk, ik zag alleen maar dat haar en ik zag wat een gezicht. Ja, en Azen lijkt het je net meer. Nee, dat moet ik even, ja. Maar eigenlijk lees je hier alle galietse stikjes leen het verder. Hier leg ik in 1000 patsies, in feite. Dus ik ben al in dat rouwproces wil ik het niet noemen. Dat is wat te veel zit, maar ja, hier ligt wel een stukje van mezelf en dat is aan zijn weg. Ja, dit moet, ik moet het kwijt.